Zondag stond de jubileumoptocht van de Spurrimuk het Oerle op de agenda. En voordat die vertrok, werd jeugdprinses Bo thuis opgehaald. Ja, heel leuk en ook heel leuk om mee te maken. Dat maak je eigenlijk maar 1 keer mee. Het was een natte optocht tijdens het bijzondere carnaval voor prins John Voermans. Ja, geweldig mooi. Zeker het jubileumjaar. Dat is echt een hartstikke mooie ervaring. Echt, je werd gekozen door de menigte eigenlijk. Je hebt de gunfactor blijkbaar en dat is echt mooi om vuur op de meugen gaan. Echt waar. En had je dit verwacht? Nee, niet zo op deze manier. Ik heb een paar jaar bij de raad gezeten, 6 jaar en daarna ben ik 2 jaar gestopt en nou dit. En je maakt het toch echt anders met. Echt geweldig mooi. Voelt het om op de wagen te staan? Ja, in het begin even mijn prinses een beetje hoogtevrees, maar het is wel mooi. Je kijkt echt overal overheen en het is geweldig. Hoe ziet het jubileumjaar eruit? Het jubileumjaar, dat is het 3e en 4e weekend in november. Dan hebben we eerste weekend een Vrienden van Oerlo live avond. Dan wordt er wat cabaret, wat buurtreders, wat tonpraters dus, en wat lokale artiesten die wat komen zingen. De tweede avond is de traditionele vorstenraadsbal waar alle verenigingen uit de hele gemeente Rooij deze kant op komen. En dan hebben we op de zondag een avond voor de ouderen, de jeugd van vroeger noemen we dat dan. En dan hebben we nog een extra weekend, dat is het tweede weekend. Dat is eigenlijk een soort van verbroederingsfeest waar alle verenigingen, maar ook de jeugd, de regio naartoe kan. En de zondag wordt dan traditioneel afgesloten. Dat is een avond voor de jeugd waarbij we dus eigenlijk een soort van talentenshow hebben voor de jeugd. En dan is het jubileum afgesloten. Ook de inmiddels bekendste praalwagen van Nederland trok door de straten. Ja, ik denk zoals zoveel carnavalsgroepen begin je met vergaderen en er wordt een pilsje bij gedronken. En dit jaar hadden we een jubileumsjaar in het dorp en dan willen wij toch iets speciaals doen. Toen hebben we eigenlijk het idee gedacht van ja, hier hebben we kratten bier staan, zullen we daar een carnavalswagen van bouwen. En dat is denk ik ook wel gelukt zo te zien. En met hoeveel man heb je hier aan gebouwd? 21 man. Of ja, man en vrouw. En hoe is het dan gegaan gisteren? Ja, gisteren hebben we eigenlijk samen met de Raad van 11 hebben we alle stickers erop geplakt. Er was ook een promoteam van Bavaria bij aanwezig. En hebben we gewoon een hoop stickers. En ja, elk kratje gewoon afplakken. En hoe lang ben je daarmee bezig geweest? 1 uur, dus dat viel eigenlijk dat viel, ruim mee. Want we hadden eigenlijk zelf gedacht dat we er 3 uur mee bezig zouden zijn. Maar 1 uur waren we eigenlijk al klaar. Goede vierster, goede volgas alles geven ten. De wens op voor het leven ten. Gelukkig zijn we bed, 4 dagen lang aan het buffet. Goede vierster, goede iedereen de kindse ten. Je gaat niks meer te winsten ten. De goede wordt de zee, de zedels voor zich weer. En verrekt is goed op wit. Dat is een schoerman zijn verjaardag zit per ongeluk vergeten. Ja, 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 ja. Nee, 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 nee. Als de dier is de belt en die in de kroeg vertelt dat hij een afstandschema met de vaste loonsdag ook geldt. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Dan wordt ze gebeten uiteraard. Stuur ze vaste lovens als een kaart. Het is goed.
fiesta. Goede volgas alles geven tent. Ik wens je voor het leven tent. Gelukkig zijn mijn bed, 4 dagen lang aan het tent. Goede fiesta. Goede iedereen de kindse tent. Ik ga niks meer te winsten tent. De goede droppen zee.